Een hovenier was boomwortels aan het weghakken, maar had de gasleiding over het hoofd gezien. Daardoor was er een flinke lekkage ontstaan. Toen de brandweer ter plaatse kwam, hebben deze vanwege het explosiegevaar direct het huizenblok ontruimd en de weg afgezet. Bewoners konden daarom enige tijd niet meer naar hun huis. Het toegesnelde gasbedrijf heeft de gasleiding uiteindelijk afgesloten, zodat de situatie weer veilig werd. Daarna konden de straat en de huizen weer worden vrijgegeven.